De oever van de Vliet. En sinds die tijd kon ik daar meer die plek vergeet ik niet. Bij die molen, die mooie molen, daar rond het meisje waar ik zo veel van hou. Die mooie molen, daar wil ik wonen als zij in Dordrecht kan. Tijdens de hele middag werden de krachten gemeten tijdens de bandentrekkertrek. In plaats van met trekkers werd het nou met personen gedaan. U kunt zien hoeveel krachten dat allemaal vergde van de personen. 40 kilo. Even wachten jongens. Welke categorie is dit? We zitten nu in het team de keukens. En ze wegen samen 34 kilo. Heel goed. Heel goed. 3, 2, 1 en trekken maar. Hey. Gaat die van 3, 2, 1 en trekken maar. Curry. Nee, dit is mayonaise. Ja, maar jouw broodje komt er zo meteen aan. Er waren nog 2 mensen voor jou. Kijk, het is wel met een beetje af. De bandentrekkertrek werd onderbroken omdat er nog iemand geridderd moest worden. Dat was onze eigen cameraman Jan de Koning voor zijn verwezen diensten voor de Kaarschotse kermis. We waardering hebben voor jouw inzet het hele jaar heen. Voor allerlei evenementen en van alles wat hier maar gebeurt binnen de gemeente Zundert. Jij bent daar steeds aanwezig vanuit jouw functie bij de ROS om zaken te promoten. En dat doe je met ontzettend veel enthousiasme. Dat is niet alleen opnames maken, maar dat is ook heel veel uren spenderen aan monteren. Zodat er uiteindelijk een prachtig product op die buis te zien is. En heel veel mensen hebben denk ik niet in de gaten hoeveel werk daarin zit. En dat heb je ook van meet af aan voor dit evenement gedaan voor de Kaarschotse kermis. En die promotie van jou heeft er zeker toe bijgedragen dat dit evenement toch een succes is en dat er heel veel mensen plezier aan beleven. Dus als inwoner van Kaarschot kan ik dat heel erg ondersteunen, maar ook als wethouder van de gemeente Zundert. Ik mag wel zeggen dat het bestuur van de Kaarschotse kermis heeft behaagd om jou te huldigen vanwege jouw enorme verdiensten in de promotie van de Kaarschotse kermis. Ik ga jou een mooie medaille overhandigen en ik wil je van harte feliciteren met dit welverdiende compliment. Hallo! Er werd ook nog een huifkar heen en weer gereden tussen de Kaarschotse kermis en de watermolen. Want daar kon je dus zien waar de watermolen vroeger voor was. En ook de vistrap werd helemaal uitgelegd door mensen van de Delta die daar aanwezig waren. En daarna kon je met de huifkar weer terug worden gebracht naar het feestterrein. Het was een gezellige middag bij de Kaarschotse kermis en de worst van Klaren heeft weer wederom zijn dienst bewezen.